Ik vloog al een keer zelf, verdomd. Nou ja, en 4 jaar maar er weer aan. Het wil gebeuren. Doet skipperboer Tjelling Scotanus snijdt hem een beetje zijn skip omkwam, hier er vat in de gaten dat er wat aan de hand wie. Ja, bij mensen een paar skip. Maar daar rond 15 altijd, maar dan weer er een 13. Nou, ik vond het al een beetje vreemd dat het water eigenlijk versopen, want het gebeurde wel eens. Dat we om sletten en nou ja, toen vonden we de terms in de sleet. En op de oorheen naar een zak. Daar zitten de vellen en de koppen in. Ik zei, hier is een plak, deze slachter had, dat zei ik me direct wel. Het bloed er wel voortspeelt er doorheen, denk ik. Let op, de volgende beelden kunnen als skakkend ervaren worden. En ik kon een slachtje zien uit het ervaren man in die dat slachters binnen of die de benen daar dat vaker door. Nou, die zou wel slijt nodig geweest bij en die het skippen blijft helemaal een beetje duur, dus daarom denk ik dat de zaak weer daar met dien had. De dieren kwamen de grijde in via deze planken die over de sleet lei. Scotanus bellen de politie, maar die is nog net elkaar voor onderzoek. Terug de wierse van Slachtzien had de skipperboer zelfs wel een vermoeden waar de dieren binnen. Ja, je mag het misschien net zeggen, maar bij Marlin, dat weet ik hard wel zeker. Want? Want dat weer heel september ongeveer, toen had een van de leenbedrijven het oud was, die reed hier op een nachtdel met een trekker met jarrentank en die had je wat in Londen omstruinen, jongen mensen, met tossen. 2 man. En die hebben we omgang en die had kind en toen ben ik waarschijnlijk goed naar uit. Nou, toen is het net gebeurd. Maar dat zal misschien hetzelfde best hebben. Het is net de eerste keer dat er skip verdwijnen in de buurt. Maar een slagpartij als deze had Scotanus nog niet in meemaken. In totaal naaiden de dieren uit met 60 kilo aan vlees. Uit Viaswaar houdt Scotanus daarom de skip nog even binnen. Hopelijk gebeurt het net weer door. Oh, je moet de honden nog schaven.